Puur Theater op Ruiver is nog niet zo lang van start gegaan, maar nu al hebben ze op Ruiver een grote groep kinderen die meedoen. We zien hier vanavond in de Triolier in de Opperuiver. Dit keer zien er verschillende groepen die gewoon op verschillende manieren aan de slag met theater. Dus we hebben een groep die is zich nu in het grimeren. Ze zien een beetje het leren van wie moet ik me grimeren als ik dadelijk een keer op het podium sta en ik moet het heel snel zien. En ik moet dat even zelf doen. Wie moet ik dat doen? Er is ook een groep die zijn bezig met een les communicatie op het podium. Die leren allemaal de kneepjes een beetje van het vak. Van wie gaat dat nu als ik op het podium sta? Wie moeten we dan met elkaar communiceren? En er is nu ook een groep die zijn echt bezig met de basis van theater. Dat zien eigenlijk voornamelijk de nieuwe kinderen binnen Puur Theater. En die zijn bezig om echt vanuit de basis allemaal dingen te leren om uiteindelijk gewoon ook een goede acteur te kunnen worden. En dan hebben we nog één groep, er is iemand bij, dat is een stagiaire bij ons. En die doet samen met iemand anders van ons team een workshop lesgeven, ook op het gebied van drama, theater. Dus iedereen is druk bezig hier. Ja, wat me vooral opvalt is dat je zit nog niet zo heel lang bezig, maar je hebt een hele grote groep gekregen naar wensen. Ja, dat klopt. Ja. We zien nu met 43 kinderen van de leeftijd van de jongste is 7 en de oudste is 19. En het is een heel diverse groep, ontzettend druk, ontzettend leuk. Dus één grote familie zou ze het wel kennen nemen. Lucas, zeug mich die bel, jong. Kijk bij onze persoon, maar breng mich die bel. Om Puur Theater het bekender te maken, hebben ze een film gemaakt. Met de titel De Legende van Schinder Hannes. De film gaat volgende maand in première. 5, 4, 3, 2, 1. Op 5 april gaat de film in première, maar dat is een besloten première. Daarvoor hebben we gekozen omdat er zoveel spelers aan de film meedoen, dat het gewoon niet mogelijk is om ook nog andere mensen toe te laten aan de première. Daarnaast hebben we dus 3 uitvoeringsavonden. Dat is op woensdag 6 april om 7 uur in Luxor in Ruiver. Dan hebben we op maandagavond ook om 7 uur, dat is 11 april is dat, hebben we ook een uitvoering, ook in het Luxor. En dan op dinsdag 12 april hebben we ook nog een uitvoering, ook om 7 uur, ook in het Luxor. Te voorzichtig, als je de bel uittrekt, dan komen de vuurrovers en die gaan we allemaal dood. De hoofdrolspelers van de film zitten al in spanning te wachten tot de film klaar is. Zie vond je de opnames in ieder geval een heel bijzondere ervaring. Ik ben Daan, ik speel de beste vriend van Lucas, dus dat hij daar. En ik ben eigenlijk een avontuurlijke jongen en sportieve jongen die altijd met zijn beste vriend wil helpen. Omdat in het verhaal hij zijn opa moet redden en daar wil ik natuurlijk mee helpen. Al waar jij de bel horen, zal Schinder Hannes wederom geboren. Ik speel de rol van Lucas. Lucas is een sportieve jongen en altijd sociaal. Het gaat om mijn opa, die is ziek en door wil gewoon van het verleden om de bel terug te halen om hem beter te laten maken. Te voorzichtig, als je de bel uittrekt, dan komen de vuurrovers en die gaan we allemaal dood. Ik speel de rol van Kim en ik speel het zusje van Lucas en ik moet ook met onze beste vrienden moeten dan de bel uit het verleden halen om onze opa te redden. Ik speel Sarah van Brugge en ik ben een klein irritant meisje die alles beter weet. En ik ben de beste vriendin van Kim. En dus je net echt ook een klein irritant meisje? Nee. Ah, dat dacht ik wel. Was het moeilijk om het te doen in de film? Wat vond je dat het leukste van wat dat is? In de kelder. Waarom? Omdat iedereen door niet was dan behalve ik. Op 11 en 12 april dan is het zoiets. De Legende van Schinder Hannes in de bioscoop van de Ruiver. Dan kan iedereen komen kijken en dat kunnen ze allemaal nalezen op www.puurtheater.nl/Schinderhannes. En door kunnen ze ook reserveren voor een plek als ze hier bij de film willen zien. Maar dat moeten ze eigenlijk gewoon doen, want het is natuurlijk een unieke kans om een film te kunnen zien die in Ruiver is gemaakt, wat ook nog een stukje geschiedenis van Ruiver met zich meedraagt.